Dikke tsunami om. Paul is heel zijn kop kwijt. Oh, daar ga je dus. Maar er zit een bed 30 op de bar in. Zo gezegd. Kijk naar van die virus zijn, hè. Die mensen gewoon dik Oh nee, die moet. Dat was echt passig, jongen. Meer of minder, maakt niet uit. Die kocht een beetje zuur. Van die virus, die mensen die in de pure vet liggen, die voelen bij dat wel zo trekt van die smoel. Ja, baba, godverdamme. Heel vaak zijn die vrouwen al verwaarloosd door een man, hè. En dan komt zo'n virus komt er dan buiten. Ja, maar luister, trouwens gaat je keuzes gedaan voor rug en een stoot rechter in een bak, ze moeten wel slecht. Ja, als je er beu bent, kan je gewoon even een keer op de kant draaien. Vet van de andere weg die ook al wat Gewoon onder mijn rollen vet gooien, dus. Want dat kan. Dan word ik helemaal zwart, hè, die mensen. Die sterkplekken, dat wordt net olifant. Een dullig plek of iets. Baba. vloeibaar vet. Ja, en dan gewoon zo niet, gewoon een dikke liter.